staat op alles aan ina anupaga dopo Abraham, Isaac na Jacob, agado di mek himel na grond tapu. Met een grantangi dat u kan jaso, dat u hier mogen zijn om weer over zijn mooi, pure woord te praten. Nogmaals, dit is vraag en antwoord 12 uur. En als u niet zo machtig bent met Sarmatongo of Aukans, Paramakaans of Saramakaans, kunt u het ook in Nederlands doen. Of if you cannot understand what's in Dutch, the Sarmatongo, that's the lingua franca that we use in Suriname, you can ask your questions in English. And we'll do our best to answer. We are not English experts, but we can communicate, we can read your question and answer. Nogmaals, alle vragen zijn ons maar abi. Die mag actie. We beginnen natuurlijk naar de toedries maar zou opjalso. Natuurlijk. Mooi zo zuster. Gaat u maar. Kwam dat Yasanala. Kwam Yasanala. Oké, dan een mooie vraag. Alle de woorden zijn uno en poti. Wat andere mensen zetten, nog maar beginnen. Maar de ones aan uno zetten we poti om maar beginnen. Soms, een mooie vraag is een heel mooie vraag. Voor het niet was maar te vragen. Dat is goed. En de Bijbel dat ook toe. Ga naar 1 Korinthe 14. Ga naar 1 Korinthe 14. Dat ik mijn vrienden tongen. En dat is mooi, zo dat is hem. Dus mensen van Facebook, als zuster, actie van vraag dat soms, als je dat op Facebook, op de pagina, op de video, op de live astrati, dat ik berdat je door preki, dat je hiermee waar soms kan. Dat dat wel mooi zijn, of de wat er bij preki, de was maar preki. Soms horen jullie het ook hier naar Sabbat bijeenkomst. De was maar dat wel mooi zijn, een krachtig woord op dat je helemaal bij de van cijfertje dat je kan. Sommige mensen schrijven het met K, dubbele AM of N. Maakt niet echt uit wat je schrijft, maar kan is Hebreeuws en het is letterlijk weer beaam, net als ja. Of is als yes. Zo ade. Dus het is een beaming van, je hebt de christenen bij amen. Zo pater dat wel mooi zijn, dat is maar bij amen. In Hebreeuws is kan een vorm van yes, na soade, net als amen. Dus nou een beaming, een woord van beaming. Dan moet je dat gewoon zeggen dat ja man, na soade, ai. Dus dat is kan in Hebreeuws. Dat nog één. Dan, wat trouwens, zoals maar op comment, kwam Yasharala. Kwam Yasharala is ook Hebreeuws, dat betekent. En Israël moest oppo. Rise Israël. Sta op Israël. Dus ook oppo. Ja, opstaan Israël. Dat is Hebreeuws van Rise Israël. Dus stil post was aan bepaald. Dus maar ik breed het in Israël wiki. Dus kwam Yasharala betekent Rise Israël. Israël oppo of Israël wiki. Dat is kwam Yasharala. Trouwens zei je waar ook een man. Of lekwijs dat ik amen. Dat is ook Hebreeuws. En dat na letterlijk naar zo ade. Mek ade zo. Zo is het. Mek ade zo. Yes, let it be so. Ja. Dus de web begi. De lezen Bijbel. Pedes maar hoe bij. We pede meka shweri naar Moses. Ja, Mozes staat vervloekte alles maar aan. Ne hoorde wet niet. Dat hier bijeenkomst dus dat die amen. Dat was zeggen. Meka dit zo. Laat het zo gebeuren. Ja? Zij doen ze met de Bijbel. Met dat wat taal. Lezen niet maar dat. 1 Korinthe 14 vers 13.
Udati ede meki da suma disi taki na ini wantra tongo begi dati atang puru hem kring. De steed tak wan vrienden tongo wan smamusde wan tu smamusde sai pure kring. Jij die lees door uit akano you uit ak wan sanda you uit pure kring. Want tu tras smamusde samus magi tu 3 of meer de tu paradisia so le kotuiken. If South Akano dat hij betekent was wat getuigen dus. Toen was mijn tak een onbekende tongo, een onbekende taal. Was maar moest de zij poeren kring. Dus if zondag zei ik go naar je voor evangelie keer die daar hier was maar die bari sharababa shandere, arababa la shandere. Ashasana tata tata. No. Den poeren kring anders den tap de mo voor de guarde also. Dat de go taken in de camera de mwana ngagado. Na koto iki pu tu of diri da soye taki ya swasande to da aroma taki puen wa eke taki tono tusma of mosma musde san e puen kiri. Zonder twijfel. Dus if once maar koja zo op preek you in Frans, if no eens maar even verstaan Frans, dan wordt het rustig neemt u maar plaats. Hoe neemt verstaan? If tusma die of meer zou vertaald dat ja en bienvenue betekent welkom. En merci betekent thank you. Je waren er mooi zoals maar moest dus eigenlijk voor en kunnen die wonen. Dus mooi zo, mooi vraag zuster. Dus trouwwoorden neem gebruik echt om wat trassen zou je gebruik. Te we begi, te barda pansa e begi, te barda ido we begi of te me begi. De jere de ma is sluit a begi af na en Bahasham Yeshaya. Ahaya Bahasham Yeshaya. Dat na ik ben. Die ik ben, dus God, en dan zou ik die Mozes van elkaar ik ben, mite, in Hebreeuws naar Ahaya, mite, die dus gadon en lik, gewoon even zeiden met uno, elkaar gado, ik ben, dat doe ik zo elkaar. Maar tras mij elkaar, Jehovah tras mij elkaar, Yahweh tras mij elkaar, Adonai, El Shaddai, Yahweh Shi, Yahweh Shai, en Yahuwah, de name. De mensen is mijn cargado en we denken de voeren moro. Maar uno ne do ala desanda, we worden makkelijk en eenvoudig, ten was maar actie uno side mek we cargado ahaya side. Lees ik dit man. Exodus 3 vers 13. En Moses ben actie gadotaki. Lukutemi kom na den piking fu Israël. En mitaki gidem taki da gado fu utata den seni mi kom na u. En dem aksi mi taki. Sana hem nem. Dan fa mi musu piki dem. Vers 14. En gado ben taki di Moses taki. Mi de di mi de. En aben taki. En gado ben taki di Moses taki. Mi de di mi de. En abentaki. So you musu taki gi dem piki fu Israel taki. Mi de ben seni mi kom na u. Suma ben seni mi kom na u. Mi de. Dat na in Hebreeuws na ahaya. Dus stel dat ahaya, ashar ahaya na ik ben die ik ben. Na so umu ekar gado. Want na nedat gado die Moses. Alla tras no akar gado fa de wani. Umu fa bijeenkomt die si o kar gado ik ben. Zeiden we dat Bahashem Yeshaya, Ahaya Bahashem Yeshaya, Bahashem na in de soul, in de naam van Christus. Shem na naam, Bahashem na in de naam. Ja toch, want een begi in een neem voor dat tata, en voor dat piking, en voor dat santa, ja toch? Ja toch, te weten hoe snel dat ook toch? Dus dat Ahaya, nou ik ben, Bahashem in een neem voor Christus, Apolloser, dat na Yeshaya. Gona zeiden we bij ina neem voor Christus. Het is heel simpel. If you go naar Matthäus, waarom zeiden we bij ina neem voor Christus? Zeiden we sluiten bij ina neem voor Christus, ina neem voor Yeshaya. Zoals we dat ina neem voor Yeshua, we spreken uit Yeshaya. Ja? Matthäus 18 vers 19. Zeiden we bij ina neem voor Christus. Ik schreef ook toe Johannes 14 vers 13, maar uno lezen Matthäus 18 vers 19. Of is dat het? Dat schreef dat het?
Ja. Ja. Ja, dat is goed, maar gewoon lezen op je 114 vers 13. Go naar 114 vers 13, dat is beter. Ja? Zij we beginnen aan neem voor Hashem Mishaya. En voor verlengen vraag ik door, zij we tak bepaalde woorden in aan Hebreeuws. Ja toch zuster, maar voor Brea vraag ik, zij we tak bepaalde woorden in aan Hebreeuws. Nogmaals, alles maar op vraag naar Facebook, ik kapot en ook toe. Vragen dit. We lezen dadelijk nog van. Ja, mensen hier hebben een beetje voorkeur, dat is eerlijk. We kunnen waarderen dit met op Facebook, we waarderen alle opdrachten zak. Maar als we de cross bijna you, en we prescoren en ook die van waar. En als we de afvaren, ik kan zelfs komen toe je hebt je opdracht weer op ambulance, maar normaal heb je persoonlijk, dus we beginnen dit met jou. Dus eerlijk, we hoeven nog iemand van zien, maar we gaan comment jullie, we lezen dit zo. Lees in de Bergasaide, we beginnen aan neem voor Christus. Johannes 14, vers 13. En anyone sani disi usa aksina ini nem. Wat? Dat maar lezen. En anyone sani disi usa aksina ini minem. Dus we beginnen actie was aan we actie gaan doen aan toch. In suma neem begin. En anyone sani disi usa aksina ini minem. Dat is dat doe. Zodat tata kan kiezen glorie na inida mampiking. Dus dat is glorie in en neem voor mampiking. Daarom te we sluiten bij af, we dat in en neem voor een verlosser Israël, in en neem voor Messias Christus, Yeshaya. En zeiden we dat we bepaalde neem, zeiden we elkaar neem in Hebreeuws, zeiden we elkaar neem voor Christus, letterlijk een verlosser, anointed, gezalfde, dat nou Messias betekent gezalfde. Ja, zeiden we elkaar neem in Hebreeuws. En terwijl we dus maar die argument we taki, we doen maar die in een neem voor Ahaya, Bahashem Yeshaya, wa. Na voor Hebreeuws dat we in een neem voor ik ben, en een neem voor Christus apiking, na een Santae, dat na Ahaya Bahashem Yeshaya, wa. Zeiden we taki in een Hebreeuws is heel simpel, gewoon aan Hebreeuws 13, Hebreeuws 3. Ja, Hebreeën 3. Ja. Even hoor. Even. Kom go door mijn notitie even. Ik heb mijn Bijbel ook hier. Even hoor. Just a minute. Ja. Hebreeën 9 vers 4. Is het Hebreeën 9 vers 4? Handelingen, sorry. Nee, aan mij proberen handelingen mee bedoelen. Sorry mensen. Nee, Bora schrift, sorry. Die van 26 is beter. Ga naar handelingen 26 vers 14. Dat is beter. Zeiden met elkaar gadon neem, a verlosser neem, en a Santa je weet dat Warawa, dat na Santa je, en a Santa je in Hebreeuws. Waarom is heel simpel? Handeling 26 vers 14. En die wie allemaal de padona grond, die ben jere wan stem taki gini. En aben taki na ini da Hebreeuws tongo, taki Saul. Heb je ook daar ja, temperologische ontwikkelingen. Wat er is dat? Sorry, daarvoor. Wat er in mag zakken. Testing.
Testing? Ja, wat zijn er weer? Sorry, ga door. Sorry daarvoor. Handeling 26 vers 14. Ja hoor. En die wie allemaal ben vadong na grond, die bejere wan stem taki gini en aben taki na ini da Hebrews tongo, taki Saul fu sankede yu vervolgu mi so, as a de tranagi di yu fuf nagi makana na futu. Vers 15. En mi ben taki sumana yu masra, en abentaki mi de Christus die je vervolgen. Dus Paulus' actie was specifiek vraag die Christus kon in Paulus leven van Hebreeuws. Ja. En apikent dat mi de Christus, na Hebreeuws dat betak, je hoort dat er toch wel lezen, en dat betak mi de Christus in zijn naam. En dat je in Hebreeuws, dat na mi na a Messias in Hebreeuws, a Mashiach, a Karenenge, Yeshaya, wat is mijn Karen Jezus. Dus hoe we Karen voor respect, uit respect nogmaals, die kan Karen in alle talen die wani. Ik vind dat nadat je het doet, maar ook uit respect voor God die met helemaal aan het tabu. We tak in een taal, we karen santamen in een taal voor creatie. Dat naar Hebreeuws. We tak in een originele taal, we tak in een taal dat alles maar kies bakken. En dat de Christus heeft kom bakken. No sma, net tak sernatongo moro, sernatongo no besta moro. En Engels no besta moro. Nederlands no besta moro. We soort tali denk ik Frans, no andere taal no besta moro, one taal no besta. Te Christus kom bakken. One bigi kone. One taal no besta te Christus kom bakken. Desma sa rede ala de obeta one taal one side. Die gado mek himan langa goro tapu, dia mek libisma. Alas mata pa goro tapu beta one taal. Ja toch? One taal alas ma beta ki. Om me vragen daar Facebook erdoor ja. Leuk, we lezen zo. Alles maar beter one taal na. Door zonde, met verschillende talen op bestaan. Dus dat nou door zonde met die poeta commentaar de libisma normaal verstaan is recht. Ze worden die dingen door in haar koninkrijk. You know, we dingen door in Snezi, de Snezi zou redden. De wetman of wetak Duits of Engels of Spaans of Portugees. No one slavenmeester taal de niet wat. Maar dat is no one slavenmeester taal. En nog Hollands, daar moet glorie tongen. En prijzen God. Naast aan dat nog geen hemel. Alles maar redden zou prijzen God dat one taal. Dat naar Hebreeuws. Vind je? Lees hem maar dan. Sapania 3 vers 9. Because dan bisa draida people for taki wan kiri tongo. Voor dem alamala sakari nada nemfu masra for dini hem nanga wan hati. Dus gado try na libisma wan kiri tongo. Sana tongo sa alasma be tak pos a burwe na Babel. Pos gado Spanya a her taal ko ala besma na Babel na Hebreeuws de beta. Dat na kiri tongo. Dat na akiri tongo, dat na taal sa nuwa beta. Dat na wale tongo. Dat na Hebreeuws na taal sa nuwa beta ki. Abraham na bewan Hebreer wanta beta. Hebreeuws. Je begrijpt? En alas mauta Hebreeuws bakau. Try akiri tongo kona unu. Da ala unu obege in one hati, one tongo, one taal. Dus kada frasi stiki. Alanga sultana. Je begrijpt? Mooi zo. Dat zei je met dat one woord toen om aan te geven. Nee. Maar de one woord zou samen, we dat de wel. Ja, daarom, amen is een verwaterde versie voor amen is Hebreeuws. Dus in christendom zegt het dat amen. Dus amen, door verwatering heet dat amen. Maar naar aman eigenlijk, aman. Maar amen is aman eigenlijk. Dat is Hebreeuws, nog steeds, zelf in christendom deden. Ja, ga verder. Ja. Mooi zo. Nou een mooie vraag. En hoe je vraagt dat we een aantal lezen. En die hoe we gooien naar waarheid is pas. Hoe we denken als hem dat ook.
Want sommige, ja, toevoers maar naar Facebook. We kunnen nou weer bij de mensen. Als je staat actie wat vraagt dat amen. Zoals maar dat, nou een Hebreeuws gado, na amen ra. Dat weet ik niet, ja. Want, dat is een Hebreeuws, Egyptisch gado, sorry. Want gado voor Egypte de karen werkelijk amun ra. Amun ra. Ja, zoals mij dat amen ra, maar na amun ra eigenlijk. Ja, want Egyptisch gado bestaat zo, ja. Maar dat meer dat ook is heel simpel. Woorden, ik eerst woorden in verschillende talen. Amen. Acties maar temas maar kota ita tak amen na einde fi begi want Egyptologen, Egyptenaren want ook laat maar de leers maar dat de puna begi en Horus, begi Ra dat de man tenga ons opo bega song le pare men di staan er de man to. De man is de page de fragatuki. Er gwanga borom chigwe kanti wan santa wan tapa alengang na wan na famous pura metadra fi shifa sorry. Alengang saya kita pelajari di Hindustani. If Malay Hindustani is symbol dat in specifiek verkleining. Wat is dat zeggen? Je ziet one long sani. Soms je kan one plakas kon daar long toe. Dat je kan meer in het tapu. Je kan dat alengang na yomi. Dat is stel voor a penis to shifa. Vruchtbaarheid. Vruchtbaarheid, je ook vruchtbaar, je ook doe je ook iets zeker. Je ook vruchtbaar, alles aan je ook vruchtbaar. Nou, doel ik er niet staan, niet helemaal te Lucas zonde ook dat bega zo met naar rana ook aan akado zou je naar zon. Maar doe blijkbaar met de leer, wat is dat? Dat de man dat ik contact, Bijbel vals, want de Bijbel voer, akado uno. Daarom je begi amen. Het is gekheid. Het is pure vorm van gekheid. Het is een andere taal, woorden in eerste talen. In Frans, pada elkaar pindakaas. Kakawet toch? Kakawet. Dus poepen is sanatongo, kaka. Of Okaans, kaka. Wet, naar Engels, nat. Dus nat, poepen. Even een moxitaal toch? Dus van smaak, de dingen pindakaas naar nat, poepen dingen. Het is gekheid, die nog vergelijkt met taal is nonsens. Woorden, ik geef een woord in one taal, dan in een andere taal, ik geef een heer als een man, als Samson. Sana voetballer, kaka. Amane na poepen? Maar die was er naar me. Na poepen toch? Nee, dus je mag met taal is gekheid. Want gado be kwesta amora, ja, do be di amora, uyepi, na gado na amora, no, apo meti ebe. Apo meti ebe tu. Kau lu kusumana aman ya, Eva. Kau lu kubaka Eva snelo, ronom tu ala. Kau lu kusumana aman ra. Oh, kijk iets hier. Aman ra. Na gado sa de na na bumbi is geen wana verkleinsma. Maar aman ra. Now, gado bisi one layer this chili. Now, gado bisi one layer this chili. Look what's on there. Kijk iets hier. Agado sa sinapuna nga wa pulota erectie. Ik heb iets gado sa dena nga wa erectie. Wa erectie. En penis de boom bigi, boom erect. Kijk hier zuster. Kom kijken. Dat je echt na zijn barkati. Hoe zo iets meisje van 2 jaar joh, ze heeft die nagalo die zijn wat bombi die erectie. No wonder in Egyptologie de mij door met pedofilie. In katholiek kerk de mij door met pedofilie, want daarom de loba alles aan voor Egypte zo. Look agado ja. Nanga bombi die erectie. Nee, brada. Amen is een andere taal, is Hebreeuws is geen Egyptisch. Hebreeuws na so ate. Let it be so. Ja? Dus is Thomas maar kota kasam dat as maar dat we sap next site aqui. En nou een trotse idioot. Want Thomas maar sap trots maar nou een idioot. Dat betekent die sap site dit dat nou sap site dat is dan is idioot. Mooi. Nou, gimana dinani na mo may kosa nito. Ane fully fight di may kosa tagna lefiatan. Ja? Kan ik voor de regering doen? Mino jere dat. Leviathan, nou een pees,
So this ma it peggy in frame next line and he go in our Bible, yeah. He go in our Bible. Je leest in Job over een grote beest dat hij carry. Leviathan. Nee, is niet waar. Dus wat doe dat wat er is, maar doen die. Maar zijn er vragen, zuster, die wat een vraag toe? Nee, dan is het niet dat die wat een vraag. Waarom is Jezus wat? Faith? Nou, een mooie vraag. Als zuster actie een vraag dat zij is een sma etaki aan een Jezus nep. Is heel simpel. Is heel simpel. Jezus. Je gaat dat je Engels of Nederlands. J-E-Z-U-S, dat maar. Nederlands. J-E-S-U-S, dat maar Engels. Jesus, Jezus. Zijde aan en dat nep is heel simpel. Die allemaal bij elkaar gaan tappen. Niemand bij elkaar Jezus. Daarom. Nou, wanneer ze maar maken die elkaar aan Messias. We gaan les speciaal van toekomstig. Het is te veel vandaag, maar simpel. Na laatst. Ja. Na laatst de man vertaald door de man doet om een vertaling van Hebreeuws. Go naar Grieks, van Grieks go naar Latijns, van Latijns go naar Engels. Vertaling, translate religion de elkaar. Wat erom Jezus die de ding. Ano, amen. Want zei het, if daarbij wat ik wil dat nooit man op elkaar in Jezus. Is het zijn naam? Je kan en zo. En ik wil lezen in de Bijbel. Dus ik wil kijken dat de man op elkaar Christus om mijn vast in op elkaar. Om een titel. En alle Hebreeuws hebben een betekenis. Alle Hebreeuws hebben een betekenis. Zijn Jezus heeft betekenis in Hebreeuws? Niets. Ah nee, kom voor in Hebreeuws niet eens. Laatst nog, heb je dat na J-E-Z-U-S na mensen alles na moest kies voor Lusu. Dan nog eens maar voor 16-11 ook kies voor Lusu. Niemand voor 16-11. Want de letter J nog even voor niet eens in het Engels en Nederlands alfabet. Dus if je dat dan moet J, de christen die drukken J-E-Z-U-S. Brada, met Becky, Goda sing, ja, volgens mij ga ik ja. Dus if you want to make a punt, J-E-Z-U-S. Jezus man is alles van ons kies voor ons, wacht die even. Voor 16 nog eens man, ook is voor ons, want J nog even staan niet eens, in plaats van J naar I beestje. En in Hebreeuws, als Jezus nee, kom voor niet eens. Jezus. Dan bij Malek Steve Meijer, Sapta Jezus, nou wat gemaakt naam. We kunnen zo ook doen dat zodat ze maar kan begrijpen. Maar if we want a specifiek zijn naam voor Christus, nou, het betekent verlosser. In Matthäus 1, daar engel komt dat hij moet skaring, verlosser, want over Luz en volk. Die de man vertalen en die de man vertalen alles aan de man voor Jezus. Maar is Joshua desmaitati, maar die vertalen we morgen parano. Joshua is Yeshaya. Dat nou man. Meer als aan dat man lees ik dat. Meer wat lees ik maar. Want dan moet je heel zeker hoe man tak over hem. Als het waar is, moet man tak over hem. Maar hoofdzaak, want dan zei zo nee, die Christus bij de agro no once man op elkaar, Maria no bij tak, Jezus kom hier. Nou, no bij tak dat. Dus if one is specific, want soms mij play overheilig, maar begrijp dat zoals mij vertaal one name. Je mag. Maar je nog play heilig, like na dat de elkaar en daar bij de agro hoe net dat no eens maar elkaar Christus of dat of die elkaar in Faiwan. Hoe neem ik een punt in? Maar tegen een punt overzielos, heilig, dan nooit niet op toelijk naar Jezus de elkaar, lief niet. En wie soort theoloog op pikkie direct dat negen op elkaar in Jezus. Maar die vertalen Bijbel gewoon in verschillende talen nemen, hoe elkaar in de Jezus. Dat is dat zijn naam, maar dat de engelen elkaar nee.
Nou, dat Petrus daar nee, dus toch dat aan die samen in een enkele. Nou, zo moeilijk begrijp ons. No one in de Bijbel naar vertaling, dan ook Petrus, Matthäus, allemaal zijn vertalingen. Dan heb ik daar maar Matthäus. Dan heb ik daar maar Johannes. Matthäus, dan heb ik dat Matthias, dat is Hebreeuws. Dus vertalen we daar Matthäus. Dus die de op een time machine gewoon zien, go naar Jeruzalem toen de tijd. Die zei wat, hey Matthäus, waarover heb je? Dus toen we dus maar. De normaal vindt nog fout na zou je leven zijn dat er geen fout. Dat is hoe lauw zijn op punt. Iedereen weet dat dat moet niet zo vertalen. Iedereen weet het. Dat je nog toelegt die de man vertalen aan je ook toe. Alla de niet de man vertalen ook toe. Dat je nog toelegt naar zo de Karen. Daar bij daar wordt dat je Karen zo. Die de vertalen in Jezus. Die de vertalen Petrus en dan Johannes. Noem maar op. Maar nooit naar de kaarten en dat die de man bij daar wordt op werkelijk. Dus dat na punt zou je maken. Dus you know maar zeg je. Nou make lolo op punt. Geef toe dat nou waar hij voor een preekje anders gaat zetten ergens. Zonder twijfel. Je hoeft niet begrijpen dat zuster. En die pluizen uit. Pluizen kiri. Ja, wie begrijpt. Lees dat vraag was maar dat. Gaat regenen, boom, dat is fire. Kekaran is wat? Is niet nodig. Dat komt er ook van staan. Goedemiddag. Zijn die dreadlocks verplicht? Zijn die dreadlocks verplicht? Nee, ze zijn niet verplicht. Nee. Nee. Wat verplicht wel is, dat die moest hebben wie niet aan die edden. Gewoon even bij. Dus if je ziet T.D. Jakes, een Pire en een Frankie, like Michael Jackson. Jordan. Ah, met Lady Jackson. Jordan, de Lady Jackson. Ja, dat is nog een ja. Dus de leerman, alle de paters zei, breek je dat samen nog, samen niet begrijp. Want kwam je one day. Want ze van dat, is dat wat ze van dat het is, mi okala man, am door is dat one mi no again. Aman sab so me dat, als ze van dat man, sabe kona unu ja so kote batanga unu du, actually te alai koros na knesti. Da man dat no se one sanji unu tak, we koro ga do wet want we have uili lana. Oh. Je ma ven met sanga sabe tak, da kom aksi you wan vraag want je breek je daar. Zuster mi aber da wasa. Wasa. Zuster. Toen was maar tegen dat de berda volk wat langer wil. Je draait vraag. Actie dat. Wat mag volgens Gado? Gado op een hairstyle. Dat na eerste vraag zou moeten actie doen. Maak wat zich druk. Gado met een druk naar van je wil dat hebben. Dat na eerste vraag zou moeten actie doen. If Gado met een druk naar van je wil dat hebben. Dat is de eerste vraag. En dat is een volstrekt, volkomen, 100% ja. Dat is een meteen druk naar van je wil dat niet. Ja. Dat is een sma, olongo naar Petrus. Paulus, sorry. Gewoon even. Gewoon even. Sister Marlene, welkom. Welkom. Sister, wat zijn hier voor elkaar over elkaar praten? Rustig, niet makkelijk. Want we zijn een aantal lazy en stel je voor rust, sister. We maken een speciaal video naar is mensen door de kleine elkaar met deze. Als zo dat niet zou de kleine elkaar met we maken een video van die. Het was niet leuk, maar het was leuk. Mischievous. Het is mijn schuld. Zuster, we pikken vraag dat voor één keer. Want satanistische, heidense, valse profeten zijn elkaar, moderne christenen, pastors, bishops. De Roma vindt nog volk als we lezen uit de Bijbel. Christus met deze reden een blakke man, door die keer van hier tot para, maar ze kunnen niet anders bewijzen. Ze kunnen niet, maak dat nou uit. Is dat nou het belangrijkste? Nee, het belangrijkste, maar we dat overal niet. Het is minder belangrijk, maar toch laten we erover praten. Dat je nog maar vindt net dan hoe je moet doen, dan heb je dat los. Lees dat van Petrus, voor Paulus.
1 Korinthe 11 vers 14. Niet suma fasi srefi no leri u dati efu wama abilla nga wiri ate wan shengi hem. A scripture does that mean suma fasi leri dati efu wama abilla nga wiri na wan shengi hem. Dan stop even. Want a Bible letter ki anu no go na les wiri to there. I want here to les apart. No, not the here say of it. Yeah. Yeah, very good. Yeah. We hope uno na diga. Kung begi per uno na diga. Want sort of the prophet the begi ale bakadalo no bekai. Elia be begi ale. Da wo begi ka uno no na diga. Esa akhlap hotel bay. Ale be uroko. Uno do uno. Dan Paulus scrivi dia sotaki. Lidisma fasi sretino lem unu taki e buwa manere aplanga uwiri na washengi na wapra. Aki waparka a text disi. Bona pe Pedro se tako per ka esda. Asostar aksyon vra say die dreadlocks for play. Dat na vra? Nee, de dreadlocks no for play. Nee. Nee. Ma resposta não é de dreadlocks ama. E vamos wan bere tupi ba ama. E vamos wan tuk wan piki afro ama. Ya. Wat gaan het lezen? Oh. Die bere ini ngai izor ka bere kita mais waterproof. Iya. No, não tinha water, mas ali fado tapin, ane bro, porque daarom omdat ik was straat die voert dat doen upgrade dan upgrade. Ja? Snap je? Oké dan. Ja. Even hè? 2 Petrus 3 vers 15. Lezen. Als zusters van Aksa vraagt, zijn die dreadlocks vervuld? Paulus staat hier na 1 Korinthe. Libis ma quasi se refleru dat je zo maar ablang alweer na Schengen. Paulus schreef dat. Paulus was al over Paulus even. 2 Petrus 3 vers 15. En membre dati dapat sina ini pina huyu masara de por lusu. Sole ki wilobi brada Paulus ben scrivigi untu. Paulus scrivigi uno in Korinthe, in Romeinen, in Galaten, in Efeze, vooral 1 Korinthe na Paulus schreef. Lees je? Nangada koni disi aben kisi. Sole ki aben scrivitu na ini alahem briefi. Pe a scrivi na dem ini abradem sanin disi de tranga pufrustang. Bepaalde descensa Paulus scrivi de tranga pufrustang. Die suma. En dem suma disi no ben leri. Dus desma sa no leri wat? Na desma sa no slaap universiteit. Na desma sa no gona en FHL. Na desma sa no gona in Holland of VWO of MAVO na Holland. Nee, dat is een hogeschool, universiteit, andere universiteit. Na desma dat uit. Desma sa no leri gado Bijbel. Desma sa no sapa Bijbel. Sa desma dat uit. En disi seki bengo puru dem komopo. Sole ki dem dunanga dem transcrivi. Dus als zuster zou de Axel vragen in de dreadlock op nee, maar manier mag apelanga wiri, ja. Paulus no takwo manier mag apelanga wiri, wordt je kort. Paulus taki, if you look in a Strong's Concordance, Paulus tak wa manier no mag a vrouwelijk kapsel op. Die boom straight na heps in zee, na een polletje, boek op krul getang, gratis, na lintjes in zee. Dat kwam manier no ma. Dat is voor wij. En we share ja. Paulus nog bij over een lengte van wiri. Het staat daar lange wiri, maar Luca woord zuster. Ik was strong concordance, dat Luca woord lange wiri. Altijd niet dat na, laat me zelf, laat me direct voor je doen. Ik heb ook zien voor je, nou, ik kan les zien. Kom gewoon naar mijn Strong's Concordance. Zie je lees zo net waar dat klimmen? 1 Korinthe. 1 Korinthe 11. 1 Korinthe 11.
vers 14. A script does not even nature itself teach you that if a man have long hair, that he trekt op wordt to that hair, of he going niet echt transcoccordance, dat script to let the hair grow, to have long hair, maar tegenwoordig vara, dat je she, middenboom, zij vindt dat. Ja, dat is heel mooi. Dat wij wat doen, een mooi kralen in je weer, like Snoop Dogg. We hebben Snoop Dogg, nee, Archie. Dan tassels of hair. Our woord is Grieks G2863. Our woord voor lang wiri, pe Paulus het dat na G2863. En hij betekent komao. Komao is Grieks, meneer Takteris. Komao. En dat kan betekenen letterlijk lengte, ja. Maar hij betekent ook to wear tassels of hair. Tassels of hair, na vrouwelijk kapsel, mooi getankt, mooi geplakt. Like if you look Snoop Dogg, pipe op de wind, na mooi kralen en gepjes in zijn. Kies een mooi ponytail, bolletje. Draai gewoon over haar spoor. Is dat vrouwelijk kapsel? 6'9". Oké. Dus Paulus tak wat manier nog maar gaat vrouwelijk wiri. Paulus sap taki, Paulus never doet haar lengte. Ja, is dat taki zuster? Dat is helemaal wat dat nou een vraagteken. Ja. Aan de bof, zuster Marlene, heb ik hem horen duidelijk. 1 Korinthe 11 vers 14 is een vraag, ja. Maar Paulus op dat Paulus, no me bedoel aan lengte van wiri. Paulus staat kijken die alle sansa de in een heer Bijbel, toch? Ja, toch? Sem sande op lange wiri. Snap op moro lange wiri. Absalom de op lange wiri. Snap op moro lange wiri. Na Ezekiel de op lange wiri. Ezekiel de op lange wiri. Paulus schreef die de op lange wiri. Johannes de Doper bij op lange wiri. Komt dat je toch lezen? Paulus schreef die bij op lange wiri. Wat is dat in water les? Het is wel lezen. Paulus schreef die bij op lange wiri. En toch komt het op lang. Wat is lang? Hoe lang is lang? Is dat de man dat je is master? Is dit lang? Is van mij lang? Voor de kleine gewoon even. Wel, soort van de 3 wiri zijn een lange wiri. Is van mij niet lang? Wat is lang? Wat is lang haar? Hoe moet je achter de vraag doen? Want we lopen op ons aan. Zuster, aan het even weer. Dat is wat dat. Wat manier nog maar op lange wiri. Dat is wat je bedoelt. Je bedoelt blakke man. Nog maar op lange wiri. Blakke man. Nog maar op lange wiri. Want dat weet je Jezus dat is mijn dini. Behalve de Jehovah getuigen. De Jehovah getuigen. Kota wiri de Jezus. De weet Jezus. Zie voor de Adventisten. Aman sang ik. Knip maar chapjes in de video of uno. Is absoluut dat ik sang obsess naar uno. Obsessie. Is allemaal een obsessie naar uno. Ama no maar schrijven neti. Dan no look. Ama look alle de video of uno. Zo de tegen uno. Alla sabata maar is de look. Alle de video of uno. Comment negatief. Tak negatief. Awet Jezus sa Ellen G. White tekening de boek. Wie zijn mensen tekening? Als je in wat is schoen, bij de kunstenaar beschreven dat het is teken Jezus, toch? Awet man. Hoe lang is zijn haar? Milang awet Jezus zei, you edit niet. Soort van wie moro lang. Katholieken. EBG'ers. Volle evangeliërs. Alle denken die praat en de kinderen op zondagschool, die geven kindertjes en kleurboeken, christelijke kleurboeken toch? Dat Jezus heeft deze toch? Hoe lang is zijn haar? Tot hier toch? Hij geeft zo'n mooi pop naar pop tegen haar, een vrouwelijk kapsel.
En wat de Jezus zegt, is maar die nou van vrouwelijk kapsel. Niemand heeft problemen daarmee. Maar deze wat die plakken maar naar. Direct alles nou van probleem. Zuster, afvraag je op antwoorden nog wel eens. Nee, man, over plek voor aflangen wie. Maar wat wel verplicht is, if you really want to grow, you know, mag appeal even. Maar er is een haar. Je hoeft weer even niet. Er is een mooi haar. Ja, er is een mooi haar. Ja, hoe dan hè? Hoor zuster, if je hebt een partner, je hebt een man die pieren en de plakken van op pieren en hij breekt je. Hij breekt je en hij smeert olie in. Dat is mijn wakker in een zon. Hij koopt voor je. Dat mag niet volgens God. Een man van God, behalve je weer pieren naar van natuur, je pakt nou nou goed niet daar zo. Je pakt nou nou goed niet. Oké, niet afbrengen. Je pakt nou nou goed niet daar zo. Je pakt. Zo dingen. Praise God for reason. The planters will not go on. Okay, echt hard. That's it. Ja. En wat we moeten, we zien dat is een zegen van God. We zijn even, dat is alleen maar dat we staan, maar. Ik ga zo even.